In de afgelopen dagen is er veel gesproken over mogelijk valse documenten die onderdeel zouden vormen van onderhandelingen tussen de regering en CPR, de Caribbean Petroleum Refinery. Volgens minister-president Gilmar Pig-Pisas moet er heel voorzichtig met dergelijke beschuldigingen worden omgegaan. Ook maakte hij zich eerder deze week tijdens een vergadering in het parlement druk om het lekken van documenten. CPR heeft nu een Amerikaans bureau ingeschakeld die in samenwerking met lokale autoriteiten moet onderzoeken waar er gelekt is en wat er tegen gedaan kan worden, maar ook wie ervoor verantwoordelijk is. Er is een felle discussie ontstaan tussen minister Silvania van Financiën en minister Hato van Justitie. Het gaat over overwerk bij de politie en de brandweer. Minister Silvania wil dat mensen boven een bepaalde leeftijd, namelijk 52, geen overwerk meer zouden moeten verrichten, omdat dat te veel drukt op de begroting van Financiën. Ook wil hij van zijn collega van Justitie dat hij er zorg voor draagt dat er minder overwerk kan worden afgerekend. Hato zelf zegt dat hij geen maatregelen neemt die discriminerend zijn. Wel willen beide ministers het probleem van de hoge kosten van overwerk aanpakken. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llámanos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang off patrão cita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento que você comini abo. Vorig jaar is een akkoord bereikt tussen Celicor en de overheid voor een betaling van 20 miljoen gulden in 3 tranches voor de betaling van achterstallige schulden. Minister Silvania heeft gisteren bekendgemaakt dat de tweede tranche voorlopig niet betaald zal worden. Hij wil dat Celicor zich aan de afspraken houdt zoals die met de overheid zijn gemaakt. Wat betreft het aantal passagiers dat gebruik heeft gemaakt van de luchthaven van Curaçao was 2022 een exceptioneel jaar. Dat laat Curaçao Airport Partners weten. In 2022 hebben meer dan 1.465.000 passagiers gebruik gemaakt van de luchthaven. En dat is meer dan in 2019, het laatste jaar voor de coronapandemie. Volgens Peggy Cruz van Curaçao Airport Partners is dat een heel mooi cijfer en is het resultaat met gejuich ontvangen op de burelen van Curaçao Airport Partners. De woordvoerder van de Vereniging van Curaçaose Apotheken, Jonathan Middelhoff, is blij dat er deze week gesproken is met minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga. De apothekers vinden dat er niet naar hun wordt geluisterd als het gaat om verhoging van tarieven voor medicijnen door de SVB. Nu ze met de minister om tafel hebben gezeten, hopen ze dat er meer aandacht voor hun standpunt komt. De rechter bepaalde 2 dagen geleden op Curaçao dat Curaçao Winery, een wijnplantage van het Nederlandse echtpaar Fischer, gelijk krijgt in haar juridische strijd tegen Curaçao Airport Holding. Die bepaalde in 2015 dat de plantage haar deuren moest sluiten, maar nu heeft de rechter gezegd dat Curaçao Airport Holding de kosten die daardoor ontstonden voor Curaçao Winery moet betalen. Roelof Visser is blij met de uitspraak van de rechter. Hij zegt dat er nu eindelijk sprake is van gerechtigheid. Mensen op Curaçao die speciale boeken hebben en willen weten wat deze boeken waard zijn, kunnen vandaag en morgen naar de bibliotheek van de Curaçaose Universiteit. Vandaag tussen 1 en half 4 en morgen tussen 10 en 1 bekijkt Arie Molendijk speciale publicaties en laat hij weten wat de waarde daarvan is. Iedereen is welkom. De kosten voor de taxaties zijn niet meer dan 5 gulden. Curaçao Airport Partners heeft de jaarcijfers voor 2022 gepresenteerd en het zijn goede cijfers. Ja, dat zijn zeker goede cijfers en we zijn dik tevreden. Dat is wel mooi, hè? Want we hebben natuurlijk 2 vervelende jaren gehad, 2020, 2021 met corona, met COVID. Wat kunt u zeggen over de cijfers van 2022? In het begin waren we een beetje nerveus.
Waarom? Omdat Omicron begon. En dat begon echt met de Verenigde Staten, maar ook zag het een beetje in Europa weer omhoog komen. Maar gelukkig, tweede kwartaal, derde kwartaal, vierde kwartaal, zagen we lekkere groei in alle markten. Ja. Ook eens gedurende het jaar zijn alle airlines die wij hadden voor de pandemie, zijn begonnen met, zijn doorgegaan met het vliegen naar Curaçao. De Canadese markt, was de laatste die dat gedaan heeft. Niet iedereen is terug op het niveau dat ze waren. Dat zie je ook in de resultaten wanneer we dan de recovery analyseren ten opzichte van 2019. Maar we gaan wel een goede richting uit. En houden we die richting vol in 2023? Dat hopen we. We blijven natuurlijk optimistisch, want het is een heel mooi wat het eiland bereikt heeft. Ja. Je hebt de hotelkamers die er extra zijn bijgekomen verleden jaar. Sandals is een grote speler geweest die er nou is. Dus we zien ook andere projecten aan het ontwikkelen voor dit jaar. Daarnaast ook onze airline partners. Alhoewel sommigen hebben nog problemen met piloten en met staffing. En ook airports hebben problemen. Vooral in Amerika is dat, hè? Vooral in Amerika, ja. Die denken volgend jaar hoogstwaarschijnlijk wat beter te kunnen uitbreiden. Maar in principe wat we hebben, dat behouden we. Alhoewel JetBlue wel heeft aangegeven dat ze extra gaan vliegen, dus dat is fijn. Maar over het algemeen denken wij wel positief en realistisch te blijven. Want er zijn nog heel veel factoren die spelen. Ja. Met de pandemie hadden we dan, als er wat is, dan weet je gelijk, binnen een week of 2 weken moet je sluiten. Maar met de oorlog in Oekraïne en de inflatie en al die andere dingen die spelen in de wereld. Het blijft een beetje vervelend, want aan het eind van de dag, we zijn een bestemming die echt afhankelijk is van de leisure traveler. Hè? Dus het komt uit jouw eigen zak, maar als je dan moet kiezen tussen een reis naar Curaçao of eten op tafel, dan dan valt dat af. Dat zijn ontwikkelingen waar het ook heel moeilijk is om, zeg maar, daar hebben we geen invloed op deze eigenlijke ontwikkelingen. In ieder geval 2022 laat goede cijfers zien. En de hoop is dat 2023 ook weer goed gaat. Ja, hoe we er nu naar kijken in januari, dat het ook een goed jaar wordt, dat we misschien ook boven de cijfers van 2022 uitkomen. Dat zou mooi zijn. Hoe voel je je nu na zoveel jaar dat er een uitspraak is gekomen? Heel opgelucht. Echt heel erg opgelucht. Wij hebben natuurlijk 6 jaar in juridische procedures gezeten. En we zijn er nog niet helemaal af hoor, want het zal nog wel een tijdje doorgaan nog waarschijnlijk. Maar dit is wel een hele belangrijke stap. En ik ben heel erg opgelucht dat er gerechtigheid is. Dat we voor onszelf in ieder geval zeker weten dat we niets fout hebben gedaan. Dat we altijd gedaan hebben wat we moesten doen ook. We hebben ook veel onderzoek gedaan voordat we gestart zijn in Curaçao. Voordat we ook maar iets hadden gedaan, hebben we al 3 jaar alleen al onderzoek gedaan. Niet naar grond en plekken, maar ook naar juridische zaken. En dat hebben we eigenlijk goed gedaan en dat is nu bevestigd door het Hof. Dus we zijn heel opgelucht daar. Want de uitspraak is duidelijk. Curaçao Airport Holding, om het maar zo te noemen, had niet zo mogen handelen. Jullie zijn iets begonnen wat mooi was voor Curaçao en dat is abrupt gestopt eigenlijk. Maar wat betekent deze uitspraak nu? Betekent het dat jullie alle gemaakte kosten terugkrijgen of gaat het niet zo ver? Ja, goed, wat in het vonnis staat dat CAH verantwoordelijk is voor de schade die is opgelopen. En, hoe ver dat is en hoeveel, dat zullen we natuurlijk nu in een procedure zullen we dat inzichtelijk moeten gaan maken. Maar je kunt je wel voorstellen, er zit er hoop geld in. Maar ik wil ook graag nog even benadrukken dat, kijk, geld is belangrijk. Ik heb hier thuis een heel mooi bedrijf staan en als we niet hadden gewonnen, dan had dat echt een grote impact gehad op het bedrijf hier in Nederland. Activiteiten die wij elders overal doen. Maar voor mij was het belangrijk dat we die gerechtigheid hebben. Dat er in ieder geval rechtgezet werd. En daar ben ik het allerblijst om, dat op die manier ook is gegaan. Kijk, en nou moeten we kijken hoe komen we dan het beste eruit. Kijk, we worden ook nog steeds door een bank vanuit Curaçao op onze rug gezeten, omdat we nog terug moeten betalen, de Belastingdienst. Dus er zijn nog heel veel dingen die we recht wil zetten. En dat zal nu zeg maar de komende maanden zal dat verder moeten gaan uit.
Meneer Ali Molendijk, u bent hier op Curaçao voor de taxatie van oude boeken. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, wat is oud? Hè? Er zijn mensen die komen met boeken aan van 20, 30 jaar oud. En dat vinden ze al oud. Dat vinden ze al oud, maar dat kan ook leuk zijn. Want er zijn boeken natuurlijk die bijvoorbeeld genummerd zijn. Er zijn er een stuk of 20 van gemaakt en dan staat ervoor in een nummer. Of ze zijn gesigneerd. Ja. En dat kunnen belangrijke boeken zijn. Dus het hoeft altijd niet oud te zijn. Nee. Een voorbeeld bijvoorbeeld het Achterhuis van Anne Frank. 1947, dat is niet zo heel oud vind ik. Juni 1947, eerste druk. Ja, met stofomslag, dat doet op een veiling 1000 tot 1500 euro. En een Amerikaan vraagt rustig $22.000. Wat is dan de taxatie? Ja, geen 22.000. Maar de veilingprijs voor dit soort boeken is de echte taxatie. Maar mensen die gewoon willen weten van nou, is dit wat waard? Hoeveel is het waard? Die kunnen allemaal langskomen. Iedereen is welkom, al is het met een oude krant. En ze willen er iets van weten. Ik hoop dat ik er wat over kan zeggen. Ja. Ik heb inmiddels bijna 3000 taxatiedagen op mijn naam staan. Ik weet veel, maar niet alles. Wat verwacht u? Gaat het op de eerste plaats gaat het vooral om Nederlandstalig, Engelstalig werk? Kunnen ze ook met Spaanstalige boeken komen? Ja, maar dan wel uit 1700. Want Spaans na 1800, daar heb ik niet zoveel kaas van gegeten. En wat Nederlandse boeken betreft, ja, toch wel voor 1900 als het mogelijk is. Maar ja, ik noemde net een boekje van Anne Frank of iets anders. Ja, komt er maar mee langs. Een genummerd boek is altijd welkom. Goed zo. Ja. En hoeveel kost het als de mensen langskomen met hun boek? Ach, laat me daar niet zo moeilijk aan. 5 Antilliaanse guldens van 1 tot 20, 30 boeken, maakt me niet uit. Gewoon een kleine bijdrage. Ja, zo is het. De open dagen zijn vrijdag van 1 tot half 4 en zaterdag van 10 tot 1. Ongeveer. Hè? Ongeveer. U bent niet zo strikt, hè? Nee, dat heb ik gehoord dat ze hier ook zo'n beetje niet zo strikt zijn. Dus dat doen we maar na. En gewoon iedereen kan langskomen met een boek. U kijkt ernaar en dan zegt u van nou, dit... Het gaat natuurlijk niet alleen om taxeren. Er zijn ook wel eens mensen die komen vragen, wat is dit? Ah, ja. En kan u hier iets over vertellen? Ja, het gebeurt wel eens van niet, maar dat gebeurt heel weinig. Maar ik had in Nederland pas iemand die kwam met een Latijns bijbeltje aan uit 1568. Ja, ten eerste kon die dame het niet lezen. En ten tweede, ik zag het al gelijk Sacra nog wat, dat het een Latijns bijbeltje was. En dat was wel Plantijn gedrukt. Nou, daar kan ik ook veel van vertellen. Want Plantijn in Antwerpen, dat is werelderfgoed geworden, hè, die drukkerij. Ja. Dus dat zijn de leuke dingen. Mooi. Als ze ermee aankomen en ik weet er iets over te vertellen, dan zijn ze zo blij en zo gelukkig. Zo. Nou, het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.